Meer dan 100 inwoners waren juiste juni in het MFA in Holwert bijpraten over de stand van zaken. Gewoon van haar zitten de laatste weken mij twijfels of het project nou echt wel helder is. Maar de initiatiefnemers zitten daar net over in. Wij denken nog steeds dat zo'n binnen maar kennen op basis van wat wij in 8 jaar weten. Ja, straks uit die onderzoeken maar ik echt blikken, ik ken dat op die manier en ken het net op die manier. Ja, dan maar misschien binnen er nog andere manieren om het alsnog te verwezenlijken. En samen elke stap zetten. En sommige stappen is een grote hobbel en soms dan heeft geen hobbel. Maar straks als het onderzoek al is, maar blikken, is het dan haalbaar. En dan, ja, en wat is het dan? Dan kun je altijd weer aanpassen wat het uiteindelijk weer wordt. Maar blikken. De Wurre liek was hield iets meer vraagtekens zet bij de helberheid van Holwert on Zee. Ik trok meesken uit de regio. Ik ben watloopgids en daarom weet ik het slik. De bodem is afhankelijk van de stroming. En aan de kant ligt de modder en verderop bij de zeegaten ligt het harde zand. Ze hebben er al heel veel problemen met slik. Als je dan nog verder een inham maakt, dan weet je wel zeker dat daar ene slikbak komt. Zeg je eigenlijk van ja, zo'n project, dat kennen ze dan net. Ja, het kan niet, maar los daarvan vind ik het schadelijk, omdat het een van de oudste cultuurlandschappen is van de wereld. Waar je zomaar met graafmachines en betonmolens mee aan het werk gaat. En mensen zeggen soms, waar ben je negatief? Maar eigenlijk vind ik het juist veel te mooi en vind ik juist dat we het moeten beschermen meer. De uitkomsten van meerdere helberheidsonderzoeken worden aan het eind van dit jaar of begin takomier verwachten. Dan kan pas echt zijn worden of het project helder is of net. Feit bloot wel dat het bot libbert bij de meesken. Het dorp Holwert zit nog heel tijd achter Holwert on Zee. Nou, ik heb net het gevoel gekregen dat dat net zo is. Uiteindelijk, wat er nou staat, is al heel wat. Het gaat goed, maar we hebben de goede energie te pakken. In die zin slaagt het Holwert on Zee altijd op een bepaalde manier. En ik denk dat we vooral die koers beter houden moeten.